Pero mawaron sa kafa escuridad para mi proclamar su alabanza nang. Ik ben uit de duisternis geroepen om tot lof te zijn van Para zijn mi bisahin heerlijkheid. ko Dios ta bong. Om mensen te kunnen zeggen dat God goed Para mi is. bisahin ko Dios ta stima nang. Om mensen te zeggen dat God Para van mi ze houdt. bisahin ko Dios ta perdona. Om ze te zeggen dat God vergeeft. Para mi bisa ko Dios ta salva. Om te zeggen dat God redt. Bisay mawaron sa kafa escuridad. Daarom ben ik uit de Ela duisternis escohe mi geroepen. sakami, Hij- positura sa escohi. Pakino sa waro kriyata para sa kibibalese. Waarvoor zijn wij geschapen? Pa bong obra, pa si bong. Om goede werk, om het goede te doen. Ng pa sinechi, Niet om mooi te doen. ni pa waro miray reconoce Niet om gezien En of titula. erkend en betiteld te worden. yung titulong ta si mibira king mita. Geen enkele titel doet mij, laat mij worden wie ik moet Mi zijn. meste tapa alabanza di su gloria. Ik moet zijn tot lof Mi van meste zijn ta santo heerlijkheid. sin culpa su Ik dilante. moet heilig en Mi smetteloos meste voor hem cumpli ko zijn. haciendo bong obra nang ko Dios a poner dilang tapa mi Ik moet de asi. goede werken doen die God van tevoren bereid heeft. Entonces no sa lesa? Is niet dat wat we zojuist gelezen hebben? Kibi teksto nang. Schrijf deze teksten op. Sa te sakit po yamada. Want dit is jouw roeping. Pesaki ba wardo crea. Hiervoor ben je geschapen. Pesaki ba wardo escoger. Hiervoor ben je uitverkoren. Man kumina 1 Pedro nang 2 versículo 9. Ga met mij samen naar 1 Petrus, hoofdstuk 2, vers 9. Maboso ta un raza escogí, un sacerdocio real, un nación santo, un pueblo peculiar, paboso por proclamar e alabanza nang de sunca yamaboso for escuridad na su luz maravilloso. Pa que nós waru crear, Waarvoor zijn wij pa geschapen? proclamar e alabanza nang de Dios. Omdat u de deugden zou verkondigen. Ela sacaba of escuridad. Hij heeft u uit de duisternis gehaald. En ja mami foi mundo para me predicar. Hij heeft me niet uit de wereld geroepen om te preken. Esse te mag de bem seca. Dat mag erbij komen. Pero mawaro sacava escuridad para me proclamar sua alabanza nang. Ik ben uit de duisternis geroepen om tot lof te zijn van Para zijn me bisa gente heerlijkheid. que Dios está bom. Om mensen te kunnen zeggen dat God goed Para me is. bisa gente que Dios está estima nang. Om mensen te zeggen dat God Para van me ze bisa houdt. gente que Dios está perdonar. Om ze te zeggen dat God vergeeft. Para me bisa que Dios está salva. Om te zeggen dat God redt. Pensei mawaro sacava escuridad. Daarom ben ik uit de Ela duisternis escorre me geroepen. sacami, Hij- você durasa escorri. Nos. Hij heeft mij uitverkoren Para me omdat- proclamar omdat ik een koninklijk priesterschap ben en zo te verkondigen sua alabanza nang. zijn lofprijs. Para bisa gente que Dios está salva. Om mensen te verkondigen dat God redt. Lo que Dios hace para mí, pues es para vos también. Wat God voor mij gedaan heeft, dat hij ook voor jou Pero kan lo que doen. Dios hace para mí no está así, mi pastor. Maar wat God voor mij gedaan heeft, maakt mij geen voorganger. Het is niet van mij een voorganger te maken. Que me nota un pastor ela simi. Het heeft mij geen voorganger gemaakt. Ela salva me. Hij heeft me gered. Ela saca me Hij de heeft me escuridad. uit de duisternis gehaald. Ela dá me oportunidade para ter intimidade com ele. Hij heeft mij de gelegenheid gegeven, de kans gegeven om intimiteit te Esse hebben met é o hem. motivo para que ela escorrer me. Dat is de reden waarom hij heeft mij uitverkoren. Nada outro. Voor niets anders. Para mim, Biba Santo, Om e heilig cinco te delante. leven en smetteloos voor hem. Para mim, para alabanza de sua glória. Om tot lof te zijn van zijn heerlijkheid. Para mim, assim, bom obra. Om goede werken te doen. Para me proclamar sua alabanza na laga gente sa com bom está. Om zijn lofprijs te verkondigen. Pe motivo me guardo crear. Daarom ben ik geschapen. Pensei me guardo escorri. Daarom ben ik uitverkoren. Se me busca algo outro, Als ik iets anders ga me tá zoeken, frustra. dan raak ik Pastor, me tá gefrustreerd. sali foi propósito. Want ik ben dan buiten het doel waarvoor ik ben geschapen. Me tá vira mané um eia com nanta pone para cachorro beber água dentro de querer que tá seita assim eia. Ik word dan zoals de pan waaruit een hond drinkt en denken dat dat het doel is. Of me tá vira maneira Mike que tá a me meste cos, ando En ik word als die microfoon zoals ik zelf alles ben. camina assim, me não conectar com minha irmã. Me não guardo os ames. En dat betekent dat als ik niet verbonden word met mijn broeders en zusters, dat ik niet, Me guardo os ames. dan kan ik niet gebruikt worden.
Minting propósito, minting influência, minting posse nada. Ik heb geen functie, ik heb geen invloed, ik heb niets. Ik kan niets doen. Pero se me compreender, Maar als ik begrijp para que come awardo escorrer? waarvoor ik uitverkoren ben. Se me compreender, Als ik begrijp para que come awardo criar? waarvoor ik geschapen ben. Me dá se costa para que come awardo criar? Dan doe ik hetgeen, de dingen die ik moet doen waarvoor ik Minti geschapen me um ben. título para me ser. En ik hoef geen titel te hebben om het te doen. Minti me se para gente mira para me ser. Ik hoef het niet dat mensen zien dat ik het doe. Me pode ser de banho. Ik kan het in de badkamer doen. Me pode ser se bobi sami awe bij planta jardim para igreja. Me tá se para alabanza de sua En glória. als ze zeggen, ga een tuin maken, dan doe ik voor de lof van zijn Bobi heerlijkheid. sami pentura muito não contigo vai bailar awe me tá se para alabanza de sua Als je me glória. zegt, kam al de haren van die kinderen die vandaag moeten dansen, dan doe ik voor de Soro para lof van durante zijn esse heerlijkheid. bicho e banho tá limpo. Me tá se para alabanza de sua Als glória. ervoor zorgen dat de toiletten schoon zijn, dan doe ik voor de lof van zijn heerlijkheid. Mas eu tá pensei ma guardo Want criar. daarvoor ben ik geschapen. Te sei tá hase como tá de mi propósito. Dit doet dat ik in mijn doel ben. Amen. Amen. Amém? Amen. Ah, não siga. Laten we verder gaan. Ora Deus estava tendo que criar gente. Toen God de mensen moest schapen, Depois de tudo outra parte da criação, na alles van de schepping daarvoor, ela disse lá que nós cria gente de nossa imagem conforme nossa semelhança. hij zei, laten we de mensen maken in ons beeld en gelijkenis. Ela gaan governar e pescar de lamang, En laat ze regeren over de vissen in de e zee, para na de cielo, de vogels in de hemel, e riba turbência de cria e riba inteira terra. en over alle dieren en schepsels Turbência over kuta de- lastra, etc. en alle kruipende dieren, etc. Então Deus abendicionou En God heeft ze e ela gezegend. disse não, En hij had gezegd, ser fructífero e multiplicar e llene terra. wees vruchtbaar en vermenigvuldig het land. Aqui nós vamos criar em imagem e conforme semelhança de Deus. We werden geschapen naar beeld en gelijkenis van God. Para governar, Om te regeren, para estar frutífero, om vruchtbaar te zijn, para multiplicar om te vermenigvuldigen. e para llene terra, se sabe que someter na mão. En vervul de aarde en onderwerp haar aan jou. Nós vamos criar para multiplicar, para We já se zijn- compreender bom. We zijn geschapen om te vermenigvuldigen, talrijk te worden. Pastor Chess heeft dit goed begrepen. Para nos governar. Om te regeren. Governar costa com Deus, confia nos com Ele. Over de dingen te regeren die God ons heeft toevertrouwd. Nos família, Ons gezin, nos bienes não. onze bezittingen. Deus aduna nos para nos governar. God heeft ons gegeven om Governar não erover te significa regeren. manda riba. Regeren betekent niet de baas zijn over. Of Het significa administrar. het betekent beheren. Porque você sabe que seca, ora Deus Ik wil- cria nos segundo sua imagem e semelhança. Ik wil dit erbij zeggen. Toen God ons had geschapen volgens zijn beeld en A gelijkenis. intenção de Deus estava tá. De bedoeling van God was Que o gente lo abra su representante riba terra. dat de mensen zijn vertegenwoordigers op aarde zou zijn. Para nós lo tata maneira de riba terra. Zodat wij zoals hem konden zijn hier op aarde. Para ora gente mira nós, Dat não wanneer- mira com eta. Zodat wanneer de mensen ons zien, dat ze kunnen zien hoe hij is. Para ora nós estima, gente compreende que tá sendo que Deus te estima. Zodat wanneer wij lief hebben, dat de mensen kunnen zien, oh, zo heeft God lief. Quando nós perdonar, gente compreende que tá sendo que Deus te perdonar. En wanneer wij vergeven, dan kunnen de mensen zien, oh, zo vergeeft God. Pero nós não tá cana de propósito aí. Maar wij wandelen niet in dit doel. Representando Deus. God vertegenwoordigen. Quando nós chega, Dat wanneer wij, aankomen. Ou nós apresentar caminho. wanneer we ergens aankomen, Da maneira Deus abençoe que gente. is het alsof God bij die persoon is Sua gekomen. amor bem conosco, Omdat compaixão bem conosco. Zijn liefde, zijn medeleven Zijn palavra is de vida meegekomen. bem conosco. Zijn woorden van leven zijn met ons meegekomen. Sei amigo bom está. Dat is wat jij en ik moeten zijn. Então nós cai de trampa, timbia de ora nós bem junto, En we vallen steeds weer in die val dat wanneer wij samenkomen, of nós apresentar caminho, of wij verschijnen ergens,
Nós estamos escolhendo. zijn we net zoals iedereen anders. Pero intenção temporal llega, Maar de bedoeling is, wanneer jij ergens aankomt, bater esperança, dat je hoop brengt. bater vida. Dat je leven Ora meeneemt. batende situação, Dat je, wanneer je hoort over een situatie, lo que te sale fibo boca da duna vida, wat uit je mond voorkomt, leven geeft. duna esperança. Hoop brengt. Cambia a situação para bom. De omstandigheden veranderen ten goede. No abota binku carbon sendi. Niet dat jij met hete kolen aankomt lopen. Niet abota waye candela. En ook niet het vuur aanwakkert. Bawaru crea para bom obra. Je bent geschapen voor goede werken. Pelabanza nandi Dios. Voor lof van zijn heerlijkheid. Palabanza di su gloria. Tot lof van zijn heerlijkheid. Pa multiplicar. Laten we vermenigvuldigen. Multiplicar gente salvar. Geredde mensen vermenigvuldigen. Multiplicar gente que está recto para sobre maneira botar papier, botar bisanang, basianang, nasi mescoscu. Rechtvaardige mensen vermenigvuldigen. De manier waarop je bent. Zodat zij hetzelfde als jou doet. Rechtvaardig en goed. Bonta esse propósito muito mais alto que de tão pastor? Vind je dat niet een veel hogere doel en roeping dan alleen een voorganger zijn? Of predicar? Of prediken? Of canta? Of zingen? Se mi propósito está para mim é em Cristo, para mim virar cantante. Als mijn doel in Christus is om een zanger te worden, ik vind dat maar minimaal. Parte. Het vormt een deel van. Parte chiqui. Een klein deel van. Mas a qual parte grande? Weet je wat het groot deel is? É lo que está viva de mim. Hetgeen in mij leeft. Você tenta puxar-me para dar glória. Want dat spoort me aan om heerlijkheid te geven. Tenta puxar-me para si bom obra. Dat spoort mij aan om goede werken te doen. Cantamento não ajuda-me esse. Zingen helpt mij niet om dit te doen. Por canta de su gloria. Ik kan zingen van zijn Por canta de heerlijkheid. su grandeza. Ik kan zingen van zijn grootheid. Pero não te aceita assim. Maar dat doet mij niet. Isso significa que se Deus pedir-me, Dat betekent als God mij vraagt. hey, porque bem biba, me is Rússia. Wil je, laten we zeggen, in Rusland komen wonen? Começar de novo? En opnieuw beginnen? Porque Wil je dat? me quer assim lo que tá agrada Ik wil doen wat hem behaagt. Pastor se me não assim esse. Want als ik dat niet doe, Então bisa não essa aqui não Deus, house of worship, não awoko nossa acaba que acabou, não awoko nossa reque, não awoko. als ons antwoord zal zijn, nee God, nu dat we het dan gebouw af comprende hebben, nada. nu dat ik hier zit, nee, dan heb ik niets begrepen. Então me começa a cana foi propósito. En dan begin ik naast mijn doel of buiten mijn doel te wandelen. Aumenta. Vanochtend Quem wil ik jou bemoedigen. É nota título. Het is geen É nota titel. ministério. Het is geen bediening. É nota number. Het is geen naam. Como pastor, mi meester cumpre com mi propósito, mes coscubo. Als voorganger moet ik ook me houden aan mijn doel, net zoals jou. Maar nem explicava hoje mi para como pastor. Net zoals ik net had uitgelegd, ik kan staan als voorganger. Sem assim bom obra. Zonder goede werken te doen. Sem doen ele gloria e honor. Zonder hem heerlijkheid en lof te geven. Eer te Conta geven. de sua alabanza, não? Zonder te vertellen van zijn lof. E quanto importante passar o propósito. Waarom is het belangrijk om te weten wat je doel is? Juntos nós possível propósito. Samen kunnen wij één doel dienen. Para a igreja de Jesus Cristo. Om de gemeente van Christus Jezus te zijn. Por perda o propósito também. Je kunt ook je doel mislopen. Por mesmo propósito. Je kunt je doel mislopen. Porque assim compreender o Je propósito. kunt ook je doel niet begrijpen. Por babo propósito. Je kunt je doel verlagen. Tudo aquilo qual não está assim. Al hetgeen wij doen Não te aceita nos is propósito. niet wat onze doel is. E não te ajuda nos cumprir com nos propósito. Het helpt ons te houden of ons doel in vervulling te laten Se gaan. é para canta, baila of limpia. Of het nou is van zingen, dansen of schoonmaken. É mestre para alabanza de sua glória. Het moet tot lof van zijn heerlijkheid É zijn. mestre bincumbida cuta cana e biba santo. Het moet een leven zijn die heilig is. En smetteloos. Sem culpa. Smetteloos. Assim vamos essa seguinte pergunta na minha. Stel jezelf de volgende vraag. Dia mais, quita mi propósito para Nogmaals, batera. wat is mijn doel hier op aarde?
Kita e motivo kumita dinge tempo aqui. Wat is de reden waarom ik in deze tijd besta? Que me assim awe de mi mes. Wat heb ik vandaag van mezelf geleerd? Mita canando de mi propósito. Wandel ik in mijn doel? No Senhor Jesus Cristo tabata preciso motivo para qual tabata riba mundo. Onze Heer Jezus wist precies de reden waarom hij hier op aarde was. E tabata que ela bim para predicar bom novo. Hij wist dat hij gekomen was om het goede nieuws te vertellen. Passinha gente para salvanang e libranang. Om mensen te onderwijzen, om ze te redden, om ze vrij te zetten. Restaurar gente. Om mensen te herstellen. Para reconciliar gente com Deus. Om mensen te verzoenen met God. Se amigo não conhece nos propósito, Als jij en ik ons doel niet kennen of weten, nós lo bringa para tucos. zullen we voor alles vechten. Menos para bringa para cumprir com nos propósito. Maar niet voor het bereiken van ons doel. Ando e bringamento em mês, Maar het vechten daar zelf tá se nos desviar foi nos propósito. doet ons afwijken van ons doel. Paso segundo nós tá bringa para tur e nombre que tur conang, Want terwijl wij vechten voor die titel en al die andere dingen, nang nos bringamento nota para Deus su gloria. is ons strijden niet voor Gods Eta heerlijkheid. começa a virar para nos mês. Het wordt voor onszelf. Reconhecimento para nos mês. Een erkenning voor onszelf. Rancha para título. Het gehaast, gejaagd zijn voor een titel. Bom me amar tá muito mais alto que esse. Je roeping is veel en veel hoger dan dat O alleen. propósito tá muito mais alto que esse. Je doel is veel Eta hoger para dan donde dat Deus alleen. altíssimo honra e gloria. Het is om de allerhoogste Eta pas God alabanza eer di en su heerlijkheid te geven. Het is Eta tot pa Biba lof Santo y van sin zijn culpa su heerlijkheid. dilanti. Het is om heilig en smetteloos voor hem te leven. Eta para produzir. Het is om voor te Multiplicar, brengen, pa vermenigvuldigen, governar. om te regeren. O propósito tá muito mais alto. Je doel is veel en veel hoger. Não busque a bom. Zoek het niet te laag. Não busque a superficial. Zoek het niet oppervlakkig. Não larga tá reconhecimento de gente. Laat het niet zijn dat het een erkenning is van mensen. Tá larga busaco botin propósito. Doet je weten dat je een doel hebt in het leven. Ons ministério tá lo que nós temos de cumprir com ele. Onze bediening is wat wij mogen doen. Lo que nós temos de servir Deus com ele. Waarmee wij God mee mogen dienen. O ministério tem propósito. De bediening heeft een doel. O ministério su propósito tá Het doel van de bediening is para gente saco Cristo tá Senhor. dat mensen weten dat Christus Heer Para is. gente ganhar esperança. Dat mensen hoop krijgen. Para gente worden livrar. Dat mensen vrijgezet Para gente worden. worden salvar. Dat mensen gered worden. Para gente worden restaurar. Dat mensen hersteld worden. Tá tendo? Para gente. Nada Voor a mim. mensen, hoor je dat? Niet voor mij zelf. Tudo lo que me tá assim de ministério. Al hetgeen ik in de bediening doe, Tá para gente saco Deus tá estima não. is dat mensen weten Dios dat está God bom. van ze houdt. En dat God Dios goed está is. salva. Dat God Dios redt. está sana. Dat God Dios está geneest. libera. Dat God vrijzet. Amen. Esse é o propósito de ministério. Dat is het doel van de bediening. Pero o ministério não tá meu propósito. Maar de bediening is niet mijn doel. Mi talento não tá meu propósito. Mijn talent, mijn gave is niet mijn doel. Tem propósito. Het heeft een doel Se eu guardo usar para honra e glória de Deus. als het gebruikt wordt tot lof van Gods heerlijkheid. Amém? A igreja tem propósito. De gemeente heeft een doel. Para se conhecer a sabedoria multiforme de Deus. Om bekend te maken, de veelvoudige wijsheid van God bekend te maken. Amém? Amen. E para isso que nós se conectar. En voor dit te kunnen doen moeten we verbonden zijn. Então, em Efésios 3:10. Het zegt in Efeze A 3:10. igreja tá para sabedoria multiforme de Deus ao por vir a conhecer para meio da igreja, na governante, na autoridade, em lugar celestial. Eta
Para conhecer significa Om bekend te maken igreja tem betekent, que desvelar, tem que uncover, het tem que moet anunciar, openbaren, het moet bekendmaken. tem que vociferar. Het moet bespreken, bekendmaken. É sabedoria multiforme de Deus. De veelvoudige wijsheid van God. A igreja não pode ser se está desconectar. De gemeente kan dit niet doen als zij ontkoppeld zijn. Não pode vociferar. Je kan het De niet sabedoria de Deus. bekendmaken, de wijsheid van Arriba God, mês. op jezelf. Como corpo de Cristo, nós Als- laga. Als lichaam van Christus Governante e autoridade no lugar celestial. Sa. laten we de machten en de overheden in de hemelse gewesten laten wij weten Cristo está Senhor. dat Christus Jezus Heer Esse é o is. poder de igreja. Dat is de kracht van de Esse é o gemeente. poder de estar uno. Dit is de kracht van het één zijn. Nós vamos anunciar na demônio não. Want we zullen bekendmaken aan demonen Que Jesus Cristo está capaz. dat Christus Jezus in staat Que is. Jesus está derroter. Dat Christus Jezus het Que verslagen Jesus está heeft. liberar. Dat Christus Jezus Que o mundo vrijzet. está pertencendo a Deus. Dat de wereld God Que a nação está toebehoort. guarda salvar. Dat de naties gered Que a worden. Cuba junto está anunciar isso. Dat jij en ik samen maken dit bekend. Amém? Amen. Amém. Tá. Vanochtend. Que para você aqui tá o propósito. Ik wil dat je weet wat je doel Mas is. único propósito Want iemand met een doel, não tá lá nada strobe. die laat niets hem verhinderen. Stoutje, Een stootje, não tá corre com ele. die jaagt ze niet weg. Nada tá strobe para cana de seu propósito. Niets verhindert ze om Nem mais in que dat na doel te trapézio, wandelen. cope. Maakt niet uit alsof ze Als op hem injustitie trappen, kon schoppen, onrechtvaardig tegen ze Coisa tá zijn. se tá queda vaso de Hij lante. blijft één ding doen, vooruitkijken. Único propósito, Iemand met een doel, conhecer seu die propósito, zijn doel kent. bom po ofender, Je kunt ze niet beledigen. ante het perde propósito, het bij mundo. En die verliest zijn doel en die gaat nu naar de wereld. Oi, também tá bom Deus. Ik ben je God dan. Se me lubidabo, Als ik je vergeet ante seita hasi kubota pai de Deus, en dit doet dat je God de rug toekeert, não compreende o propósito. dan heb je je doel niet begrepen. Ante balaga ami tá bom Deus. En dan heb je toegelaten dat ik jouw God word. No, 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 no. Nee, absoluut niet. Bawaro criar para alabanza de sua Je glória. bent geschapen Bawaro tot lof criar van para zijn si bom heerlijkheid. obra. Om goede werken te Bawaro doen. criar para declarar alabanza nante sunca chamava para escuridade. Je bent geroepen om te verkondigen de lof van degene die je uit de duisternis heeft geroepen. E romanco não comindabo, ela sacava para escuridade. Degene die jou niet gegroet heeft, heeft die je uit de duisternis gehaald? Da como por lagi mandabo duisternis Hoe beka. kan het nou zo zijn dat je die persoon toelaat jou terug naar de duisternis te Pastor não duwen? acorda belbo. Omdat hij die niet aan heeft herinnerd je te bellen. Pastora sacava para escuridade. Heeft de voorganger je uit duisternis gehaald? Da como que esse pastor em belbo bota para escuridade. En nu, omdat de voorganger je niet gebeld heeft, ga je terug naar de duisternis. Roman, Broeders, Doeltje. zussen, schatje. e sunca chamava para escuridade na sua luz maravilhoso. Degene die je uit de duisternis Die Jebo, die geroepen proclamar hebt, in alabanza zijn na. heerlijkheid. Van hem moet je de heerlijkheid Estou verkondigen. lá com chiquito molestiabo. Hou op de kleine Lanta. dingen te laten verhinderen. Lanta Sta ook op. daarmee. Sta op Lanta nu. demo espírito, lanta demo vida. Sta op. Sta Lanta, op. pesunca Sta op. chamava para escuridade na sua degene luz die je maravilhoso. geroepen heeft uit je E sunca sacava para escuridade. Degene die Ó, uit de tiene cuidado duisternis de escuridade aqui dentro. Tiene cuidado de escuridade aqui dentro. A mim tá prometo. Wie was in de Quem duisternis? chamava para Wie escuridade? heeft je uit de Tá com duisternis título geroepen? basali para escuridade? Ben je met een, Tá para een título basali para titel escuridade? voor een titel uit de duisternis gekomen? Tá para ambiente basali para Is escuridade? het voor een fijne sfeer? Ben je uit de duisternis gekomen? Tá para gente combinar outro? Is Para het nós zodat tá mensen gezellig? elkaar groeten en gezellig zijn met No. elkaar? Nee. Nossa guarda chamar para Wij zijn escuridade. geroepen uit Na de sua luz duisternis. maravilhoso para Dat nós is een proclamar sua alabanza. wonderbaarlijke licht om zo zijn lof te verkondigen. E para nós se conhecer, Om bekend te maken, se nós é poder governante não é autoridade tanta demônio não. overheden en machten zijn demonen.
para nós se conhecer o demônio não, om bekend te maken aan de demonen é sabedoria de Deus. de wijsheid van God. Para interdia, força na escuridão, Daarom de hele dag door de machten van de da duisternis brinca contra o povo de die Deus, strijden tegen het volk van para God desconectar não, om ze te para ontbinden, nós não for de outro, om ze te ontbinden para van nós elkaar, débil. om ons zo zwak te Então, krijgen. você que jammer, En weet je wat jammer is? nós está caindo. We vallen erin, we trappen erin. Para falta de saber quem nós está. Omdat we niet weten wie we zijn. Passou nós não sabe quem nós aguardo criar. Omdat wij niet weten waarvoor we geschapen E zijn. bota obra de sua mão tem mensa trabalho. Je bent een werkstuk van In zijn Christus. hart. Hij heeft jezelf gemaakt Para in boa obra. Christus voor goede werken. De novo, que me enche de biel de nós. Opnieuw gemaakt. Que me enche de biel de nós. Hoe komt het dat er oude mensen in ons midden zijn? Passou inter dia inimigo te probeer infiltrar. Want de hele dag Want door als hij probeert de maar nog vijand net te voor het infiltreren. Ante ta haya nós. En dan krijgt hij ons te pakken. Ante ta hala nossa En bal. hij trekt ons, haalt Eta ons si nos neer. débil. Hij maakt ons zwak. Quando o pueblo abre sua boca. En wanneer het volk de mond open doet, Nada te passa. dan gebeurt er niks. Pero awe, Maar vandaag, se nós compreendemos als propósito, wij ons doel begrijpen, nada lo movemos. dan gaat niets je doen zwak worden. Nada lo desapontamos. Niets zal je teleursteld doen Você não está worden. buscando nada, solamente para alabanza Want je de sua zoekt glória. niets anders dan alleen tot lof van zijn heerlijkheid te zijn.